een nieuwe aflevering over onder andere Bitcoin. Aan tafel Denise Torsi, Bitcoin-expert. En aan de andere kant al een bekend gezicht bij Weltschmerz, Wesley, met een W, Wesley Feit. Wesley Feit is de ondernemer die ook de Snowden-phone verkoopt. We gaan het hebben over de rijkwijde van de digitale munten, de wijze waarop ze op dit moment in de markt gezet worden, de risico's die erbij zijn. Maar aan de andere kant ook, wat is de Europese bank aan het ondernemen? Daar gaan we het ook over hebben en ook daar de rijkwijde van bespreken. Dus we beginnen met de eerste vraag. Met jou, want jij bent de vrouw aan tafel. Denise, Bitcoin. Wat is de houdbaarheid van Bitcoin? Er zijn rare dingen mee gebeurd. Er zijn enorme dingen mee gebeurd. Wat is de rijkwijde? Hoe mogen wij daar naar kijken? Ik denk dat Bitcoin een alternatief geldsysteem zou kunnen zijn. Decentraal. En de houdbaarheid van het systeem is... Hoe meer het geadopteerd wordt, hoe breder het is. En het is nu sowieso ingeprogrammeerd dat het tot 2041... Ja. Dat dan de technische halvingen plaatsvinden. Dus hij is technisch geprogrammeerd voor langere tijd. Dus we zijn op zich wel, gaan we ervan uit dat het de komende honderden jaren Maar wat is dan de rol van Bitcoin? Want het is niet echt een betalingsmiddel, heb ik begrepen. Nou, op dit moment... Ja, of je moet er hele dure auto's van willen kopen bij bepaalde winkels. Maar wat is dan de rol? Nou, op dit moment, om dat te kunnen begrijpen, moeten we eigenlijk wat dieper in het fiat-systeem. En daarbij bedoel ik de euro's en de dollar, wat we op dit moment gebruiken. Op dit moment gebruiken we natuurlijk nog papiergeld. En we gebruiken digitaal geld. Ons digitale geld, dat wordt door middel van quantitative easing. Dat is een moeilijke term, maar bedoelen we eigenlijk mee dat geld bijgedrukt wordt, bijgeprint. Ja. Waardoor ons geld minder waard wordt. Ja. Hier heb ik bijvoorbeeld een biljet van fiat geld. Mm-hmm. Uit Boedapest van 5000, waar je nog geen kopje koffie van kan kopen. Dus dit is wat inflatie kan doen en wat er gebeurt met het huidige fiat-systeem. Sinds kort hebben we ook het 0-euro-biljet. Ja, leuk. Dus dat wil al aangeven waar we naartoe gaan met ons geldsysteem. Mijn mening is dat Bitcoin ons daartegen kan beschermen. Dat het een tool is om de mensen op lange termijn decentraal geld te laten hebben. Hun geld in eigen beheer te hebben. Waarmee ze eigenlijk een stukje freedom terug kunnen krijgen. Wat nu bij de ECB, bij de IMF en bij de banken vooral betaald en bepaald wordt. Ja, en, ja. Ik heb wel begrepen dat... kijk, mensen die zeggen van ja, het is eigenlijk het digitale goud. Hè, dus het zou een soort goudstandaard kunnen worden voor het nieuwe geldsysteem. Maar... Nogmaals, je kan er niet echt mee betalen. Met goud kan je eigenlijk ook niet betalen, maar dat kan je wel weer omzetten. Er is ook weer een ding, en dat is dat Bitcoin niet echt veilig is. Het is gewoon echt te beoordelen door de overheid. Banken die heel ingewikkeld doen, het is zichtbaar. Hoe kijk je daarnaar? Nou, je gaf net aan Bitcoin als betaalsysteem. Ja. Tegenwoordig kunnen we elkaar ermee betalen al in Bitcoin. Dat kon door verschillende apps. Denk bijvoorbeeld aan een second layer op Bitcoin. Dat is het Lightning-netwerk. Dat zorgt ervoor dat wij elkaar via de mobiel Bitcoins kunnen versturen. Ja. Dat is een stukje privacy-vriendelijker. En daarnaast kan je het ook op een manier inrichten dat het privacy non-custodial, dus dat je het in eigen beheer hebt, waardoor je zelf beheer hebt over je privacy. Dus aan wie wil je de privacy delen en wie niet? Je private keys moet je bijvoorbeeld met niemand delen. Ja, maar goed, op het moment dat ik met euro bitcoins wil kopen, dan vraagt de bank mij van alles en nog wat. Ze bellen me zelfs op van, weet u wel wat u aan het doen bent? Ja. Weet je? Dus zo veilig is het niet en zo anoniem is het niet. Nou, de reden dat de banken dat doen is omdat Bitcoin eigenlijk in het verleden heel anoniem was en dat ze het nu steeds inzichtelijker willen maken. Dus op het moment dat jij van het fiat-systeem, dus van de euro's, naar de Bitcoin wil, dan moet je volledig door alle KYC heen. Dus je paspoort laten zien, je rekening, et cetera. Want nu zijn we gewend met het fiat-systeem dat alles in de gaten gehouden wordt. Vanaf 100 euro wordt er al gecontroleerd. Dat kunnen ze momenteel nog niet in Bitcoin. Zouden ze wel graag willen doen, hè? De ECB zou heel graag dat willen doen. Dus dat kunnen ze momenteel niet.
En ja, dat geeft toch nog wel een stukje zekerheid voor jezelf. Is dat niet een beetje een jacht op een technologische jacht? Dat aan de ene kant wil je dus de vrijheid houden om te betalen met bitcoin. Waarbij ik dus me afvraag in hoeverre dat kan. Maar goed, het is in ieder geval een betaalmiddel. Het is een ruilmiddel, zou je bijna zeggen. Je kan er in ieder geval goud van kopen. Aan de ene kant heb je dus de vrijheid daar binnen de gemeenschap om te doen wat je wil. Maar aan de andere kant, als je het echt in de fysieke wereld terug wil brengen, dan zit je met allerlei regels en met mechanismes en apps en codes, et cetera. Klopt dat, wat ik zeg? Of is het een beetje... Nou, we zien wel dat de techniek steeds beschikbaarder wordt gemaakt voor wat betrekking tot klantvriendelijkheid, dus gebruikersvriendelijkheid. Dus het is steeds meer toegankelijk voor mensen. Op het moment dat je het op een exchange aankoopt, is het wel het advies om zo snel mogelijk het van de exchange af te halen. Want op het moment dat het op een exchange staat, is het voor iedereen inzichtelijk dat het bij jou behoort. En is het eigenlijk ook niet jouw bitcoin, want dan kunnen ze het van je afnemen. Ja. Dus op het moment dat je het in eigen beheer hebt, in je eigen wallet, ja, dan kunnen ze dat stukje niet van je afnemen. En dan als betaalmiddel kunnen we het ook zien. Tegenwoordig kunnen we ook donaties doen in bitcoin. Op het moment dat je, dus dan heb je het in eigen bezit, maar op het moment dat je daar iets doet met een ander en je draagt het over, dan is dat die beweging toch ook te zien. Toch? De wens om het inzichtelijk te maken is natuurlijk eigenlijk vanuit onze overheid om vooral ons belasting erover te laten betalen en alles inzichtelijk te houden en controle te houden over het geldsysteem. Zeker, ja. Dat is de reden dat ze de KYC toepassen. Ja. Wij zien het wel op... Kijk, het meest ideale is dat het privacyvriendelijk is en dat het ook altijd zo blijft en dat nooit iemand achterkomt. Aan de andere kant is het ook nog een stukje adoptiefactor. Dus het is nu nog niet voor iedereen technisch beschikbaar om dat altijd op die manier in te regelen. Dus om te beginnen is het misschien is dat een kleinere stap. Dus voor het, de adoptiefactor is dat een betere optie. Maar kijk, het blijft dus eventjes terugkomend. Je kan zeggen, de bitcoin is in haar eigen biotoop, in haar eigen omgeving veilig. Alleen op het moment dat je ermee handelt naar de fysieke wereld, dan heb je een probleem. Ook als je de fysieke wereld om wil zetten naar een bitcoin, heb je ook een probleem. Dus dat zijn een paar sluizen die je door moet. Ja. Maar zit je eenmaal in die bitcoin omgeving, dan is het vrij. Ja, zie ik het goed? Of ook niet per se als je, want nu hadden we het vooral over exchanges, maar als je peer-to-peer treedt, dus ik geef jou bitcoin en jij schrijft geld over naar mijn rekening. Er bestaan dat soort marktplaatsen waarmee je peer-to-peer uit kan wisselen. En dan hoeft er dus ook geen centrale tussenpartij, zoals een gecentraliseerde exchange, tussen te zitten. En op jouw rekening lijkt het dan gewoon alsof jij gewoon naar iemand geld overmaakt, maar in de tussentijd geef ik jou bitcoin. Of, dus dat is een nieuwe ontwikkeling, zeg maar. Dat is een nieuwe ontwikkeling? Nou, dit gaat steeds meer komen. Helemaal naar het FTX debakel natuurlijk, waarbij die exchange ten onder is gegaan. Zwaar gecentraliseerde technologie. Het is heel raar, hè? We hebben het allemaal over decentralisatie, maar al die exchanges zijn gewoon zwaar gecentraliseerd. Je hebt geen idee wat ze in de reserve hebben zitten. Daar zou je natuurlijk ook blockchain voor willen gebruiken om die reserves te kunnen valideren. Maar ook om dat gewoon te decentraliseren überhaupt. Maar ik denk dat de technologie zometeen, wat John McAfee noemde het, Pandora's box. Dus het is eenmaal, de technologie is uit de doos en die ontwikkeling gaat die alleen gaat maar... razendsnel. Ja, die gaat razendsnel. Dan kunnen overheden helemaal niet bijbenen. Dus uiteindelijk gaat dit De overheid die haalt de beste mensen in huis om het bij te kunnen benen. Ja, wat dus, we nu wel het zien is... Een jacht. Het is een jacht op de technologie, denk ik dan, toch? Ik denk dat ze er heel veel aan doen om dit zoveel mogelijk binnen de eigen kaders te kunnen controleren. Voor zover dat kan. Ik denk dat het ze grotendeels dat ze het niet kunnen. Maar dat ze wel met heel veel manipulatie, maar ook op andere manieren developers omkopen. En goed, zo meteen dan, over dan zit je toch op het niveau eigenlijk van moraal en ethiek, waarin er mensen zijn die de overheid helpen omdat ze denken van dan kan ik een hypotheek betalen. Mm-hmm. En er zijn mensen die zeggen, nee, we gaan die overheid een pas afsnijden. We doen het zo, want we willen onze vrijheid houden. Ja. Is dat ongeveer de strijd die er is tussen... Dus ik denk dat je binnen crypto heel veel uitwassingen ziet van het systeem. Ja. Omdat ze gewoon op heel veel verschillende manieren die projecten proberen te beïnvloeden en daar wel macht over proberen te krijgen. Maar werkelijk gedecentraliseerde
technologie die ook, en dat is aan mijn mening, ook privacyvriendelijk is, die is niet te stoppen. Nee. Omdat je überhaupt niet kan weten wie wat heeft. En dan wordt het heel ingewikkeld. Maar dat is één ding van het project eigenlijk. Het project Nieuw Geld. We zien dat de bestaande betaalmiddelen, het bestaande systeem, het geldsysteem, dat is onderuit gehaald inmiddels. Dat is, eigenlijk is dat failliet. Dat hoor je aan alle kanten. En zelfs politici hebben het erover. Dus ik bedoel, het is algemeen geaccepteerd dat het failliet is. Ja. Dus er wordt keihard gewerkt naar nieuwe middelen. In die revolutie eigenlijk, hè, want de technologische revolutie, in die revolutie, wie is nou de winnaar? Is dat de ECB met haar eigen CBDC-project? Zijn dat de vrije programmeurs die Bitcoin verder helpen en andere munten aan het ontwikkelen zijn? Hoe moeten we dat zien? Ja, dat zal moeten blijken ook uiteindelijk. Hè? Dus het is nu, je kan moeilijk zeggen, die gaat winnen of die gaat winnen. Maar ik denk wel dat het eerst erg moet worden. Wat dat betreft zie ik de situatie wel als een soort gift. Ik denk wel dat de situatie eerst uit de hand moet lopen met de banken en het hele financiële stelsel. Maar hoe ziet dat er dan uit de hand lopen? Hoe ziet dat eruit? Crisis. Ja, ik verwacht wel een crisis. Jawel, maar hoe vormt die crisis? Flinke inflatie. En ik denk als mensen die zich daar niet tegen beschermd hebben door in assets te zitten die niet bijgedrukt kunnen worden. Dus het kan inderdaad goud, zilver zijn of crypto. Goede projecten. Dan heb je een probleem. Dus dan is al het geld wat je in het verleden verdiend hebt voor en alle effort die je daarin gestoken hebt, die verdampt gewoon. Ja. En het is de vraag tot hoever mensen op de bodem moeten komen voordat ze dat. Dus daarom doen we dit interview ook. We willen dat mensen zich voorbereiden en dat ze niet achteraf in de rij voor de bank gaan staan. Hè? Dat ze van tevoren alvast nadenken over dit scenario en zich alvast gaan verdiepen in assets die niet bijgedrukt kunnen worden. Goed, wat ik net zeg, als ik bitcoin koop, dan krijg ik gelijk een telefoontje van de bank dat ik dat beter niet kan doen. Ja, okay, heeft ook met mijn leeftijd te maken, want blijkbaar. Maar het is wel raar dat de bank zich daarmee bemoeit. Zeker, ja. Ja, je wordt natuurlijk aan alle kanten word je helemaal kapot gesurveilleerd. Hè? Dat is iets waar ik me veel mee bezig hou. Dus mensen hun gedrag wordt in de gaten gehouden, ja. Sterker nog, ik heb wel eens mensen gehad, klanten bij mij die een bankrekening bevroren werden nadat ze bij mij een telefoon hadden gekocht. Nou, dan moet je precies bij onze doelgroep doen. Hè? Die worden gelijk boos aan de lijn. Die bellen de bank op van, wat is dit? Maar goed, ja, daar ontkom je niet zozeer aan, denk ik. Ik denk dat er heel weinig echte crypto-vriendelijke banken zijn. Er zijn wel banken die er makkelijker mee omgaan. Maar de meeste banken, ja, die snappen ook wel dat de echte crypto-projecten, dat die gewoon de banken doen laten verdampen op lange termijn. Ja. En dat hele systeem gewoon om zeep helpen. Maar goed, er zijn banken die wel heel vriendelijk waren. Die zijn over de kop gegaan. Ja, maar ja, er bestaat ook eigenlijk niet zoiets als een crypto-vriendelijke bank. Dat is eigenlijk een hele rare term. Want we zijn deze hele revolutie begonnen om het banksysteem te vervangen. Ja. Niet om een soort van samenwerking mee aan te gaan of zo. Natuurlijk is het leuk als je in deze tussentijd nog een soort van hybride systeem hebt waarin je makkelijk kan wisselen tussen je bank en je crypto. Maar uiteindelijk is het idee dat we dat bankensysteem helemaal wegschuiven. En dus zoiets als een crypto-vriendelijke bank is een hele rare term. En dan zijn er meerdere, dus ook. Wil jij wat zeggen? Zag een handje. De banken, in 2008 hebben we natuurlijk gezien dat de banken zijn omgevallen. En een aantal weken na het omvallen van Lehman Brothers heeft eigenlijk Satoshi de bitcoincode gelanceerd. Ja, die timing was, dus de timing, zoals wij die nu kunnen interpreteren, is toch wel als zijnde van dat zou een oplossing kunnen zijn of alternatief daarvan. Dat stond ook in de white paper, hè, overigens. Ja. Exact. Om dat de banken te laten integreren, dat zou een wens kunnen zijn vanaf bovenaf. Maar dat is niet realistisch. Omdat ze dan hun controle verliezen over het monetaire systeem. En dat is niet in de wens van de 2030-agenda. Dus wat dat betreft is dat dan een alternatief. Ja, maar ik blijf dus met het probleem zitten dat de wetgever, die de ECB, eigenlijk de ECB is, hè, en alles kan doen wat ze wil doen,
controles kunnen opzetten, systemen kunnen opzetten, et cetera. Dat die aan de ene kant zijn en dat de vrije markt, als het ware, de vrije financiële markt, is hem in crypto gedoken. En dan heb je in wezen het derde platform, dat is gewoon de samenleving en de wijze waarop wij geld uitgeven. En ik zie een enorme discrepantie tussen aan de ene kant de munten en het muntenstelsel en ook de risico's die mensen lopen, want sommige munten zijn gewoon niet de moeite waard. Nee, ik denk dat 95% van de projecten wegvaagt. Wegvaagt, ja, ja. Ja. En aan de andere kant dus een hele krachtige tegenpartij, de ECB, die gewoon bepaalt hoe het spel gespeeld moet worden. En waar ik niet van overtuigd raak op een gegeven moment, dat is dat aan de crypto-kant de ECB als het ware in de achtertuin gehouden wordt. Dat zie ik eigenlijk niet gebeuren. Ik denk dat het andersom is, dat de ECB wellicht met haar eigen voortvarendheid de crypto's kan verbieden of kan onmogelijk kan maken. Ja, ze kunnen dingen doen en één daarvan is inderdaad die fiat of on-off ramps in de war een beetje tegenin gaan zitten of verplichten dat ze downgehaald worden. Maar uiteindelijk zal je nooit peer-to-peer trading zal je nooit tegen kunnen houden. Dus als jij mij geld wil geven en ik wil jou ook crypto geven, wat voor crypto dan ook, ja, dan zit daar geen partij tussen. Ja, maar er zijn heel veel mensen die ik dan ook spreek, die zeggen van ja, ik heb daar zo'n last van. Want kijk, met geld heb ik iets in mijn handen. Mm-hmm. Een bankrekening, dat kan ik als het ware voelen, daar heb ik grip op, et cetera. Ja, dat is natuurlijk helemaal niet waar. Maar, ja, maar dat, ja. Dat is een sentiment, zeg maar. Ja, het is gewoon onbekend, hè? Dat is het. Het hele mechanisme rondom de crypto en het onbegrip daarover, dan zou je kunnen afvragen, het werkt alleen als het massaal wordt opgepikt. En gaat dat gebeuren, vraag ik me dan af. Is het niet te ingewikkeld? Is het niet te vreemd? Is het niet te onaantastbaar? Qua techniek blijft het wel staan. Als we kijken naar hoe het de afgelopen jaren gepresteerd heeft, ontzettend goed. Het gaat niet zomaar down, het is echt top. Dus qua techniek blijft het bestaan. Ik denk dat mensen op lange termijn, of eigenlijk al op korte termijn, vroeger was je gewend om 2% inflatie te hebben. Ja. Dus hoefde je salaris maar met 2% per jaar omhoog om eigenlijk je koopkracht niet op achteruit te gaan. Tegenwoordig is dat 20% nu. Stel, dat houden we nog een aantal jaar vol. Mensen hebben een alternatief nodig voor sparen. Mensen hebben een alternatief nodig om eigenlijk hun energie, wat ze stoppen in werken, om dat te kunnen opslaan en meenemen naar de toekomst. En een van die manieren om dat te doen is bitcoin. Ja, of en goud. Of goud, exact, ja. En omdat het een beter alternatief is, vermoed ik dat we op termijn daar toch wel voor zullen kiezen. Een ander voorbeeld te geven, de postduif. Uiteindelijk zijn we ook van de postduif afgegaan. En tegenwoordig hebben we de e-mail. Kunnen we wel zeggen, ja, de e-mail willen de meeste mensen dan e-mail gebruiken. Of we hebben een hybrid periode, waarin we de oude systeem nog even volhouden naast het nieuwe systeem. Mm-hmm. Dus op die manier verwacht ik dat we de toekomst ingaan. Maar ik vermoed dat wel steeds meer mensen in bitcoin en in dit geval ook crypto zullen geïnteresseerd raken. Puur omdat ze wel moeten. Nou, oké, dat zou kunnen. Dan wil ik even doorgaan op de verschillende systemen in de crypto. We weten dat er een aantal platforms zijn onderuit gegaan. Dat heeft grote consequenties gehad, ja. Ook voor de bitcoin zelf. Maar ook als het gaat naar de handelshuizen, de banken zelf, die heel gevoelig blijken te zijn daarvoor. Dus het hele systeem, ook het bestaande financiële systeem, is gewoon toch gelieerd ook aan bitcoin. Mm-hmm. Dus er zijn gewoon banken die enorme voorraden hebben. Je ziet ook dat het heel erg fluctueert. Ja. Elon Musk die heeft op een gegeven moment gekocht en weer verkocht. En dan zie je een enorme beweging maken. Ja. Hoe zit dat? Hoe zit nou eigenlijk dat het landschap van de bezitters van bitcoin? Is het te manipuleren? Zeker. Zijn er grote spelers die het kunnen manipuleren? Zijn er banken die ermee aan de slag kunnen? Ja, ik denk dat je de manipulatie zou kunnen vergelijken met de manipulatie van de goudprijs. We weten dat dat gebeurt. Willem Middelkoop, die jij ook leest, die heeft er veel over geschreven. En dat doen ze dan door goud op papier te dumpen en daardoor op korte termijn die prijs naar beneden te drukken. En weer alleen terug te kopen. Uiteindelijk zijn de natuurlijke krachten te groot om dat
werkelijk op lange termijn vol te kunnen blijven houden. Dus zolang ze dat doen, hè, zolang ze die prijs proberen te onderdrukken, moeten we gewoon blij zijn en gebruik maken van die lage prijs. Want op lange termijn gaat het ze toch niet lukken om dat vol te houden. Daar ben ik wel van overtuigd. Ja, wat was je vraag? Nou ja, nee, kijk, de vervolgvraag is van, wat zijn nou de, is het onderscheid van de verschillende coins? Ja. Hè, dus de Bitcoin die staat als een soort heilig aangeschreven, dat zou het goud zijn. Maar er zijn Ethereum, hoe zit het met Ethereum? Hoe zit het met de andere coins? Ja. Wat mist daar? Waarom zijn ze risicovol? En wat zijn de verschillen daarmee? Ja. Ja, ik ben een hele lange tijd fan geweest van Bitcoin. Ik kocht mijn eerste Bitcoin voor €400 destijds. Dus je bent rijk. Nou, helaas, ik heb tussendoor getraded en ik had hem beter gewoon vast kunnen houden. Of een donatie maar, kunnen doen aan Max voor Bitcoin. Mijn zoon heeft mij de eerste Bitcoins aangeboden voor €1 per stuk. Ja, echt? Ja. Jeetje, mina. Ik heb mijn neus opgehaald. Ja, ik kan me voorstellen, ja. Maar ik ben wel van origine bij crypto terechtgekomen, omdat ik wel inzag dat we een alternatief geldsysteem nodig zouden hebben. Maar ik ben op de lange termijn niet tevreden geweest met de richting van het Bitcoin-project. Hoewel er dingen goed zijn gegaan, vind ik ook dat er dingen niet goed zijn gegaan. En vind ik dat er andere projecten zijn, niet heel veel, maar die dat wel beter doen. Vertel er eens over. Een van de belangrijkste vind ik privacy. En ik weet dat er inderdaad manieren zijn om binnen Bitcoin je privacy beter in te richten. Alleen ik zie wat dat betreft heel erg de vergelijking met het huidige internet, waarbij je eigenlijk standaard geen privacy hebt. En dan probeer je binnen dat spectrum wel nog met allerlei tools, VPN's, noem maar op. Hè. Dat doe ik, daar help ik mensen mee. En dat vind ik ook leuk. Maar ik had het liefst gewoon gehad dat het internet in de basis direct al privacyvriendelijk was geweest. En datzelfde gevecht zie ik nu weer een beetje binnen de crypto-wereld ontstaan. Waarbij dus het grootste deel van crypto bevindt zich echt op transparante blockchains. Ja. Binnen die transparantie is er dan wel een soort van, wat ik zeg, er zijn wel tools om dat iets te kunnen verbeteren. Maar dat leidt weer tot andere problemen. En daarnaast denk ik dat het voor mensen te ingewikkeld wordt als ze heel veel zelf moeten gaan doen. En dat zie je ook met het huidige internet. Hoeveel mensen gebruiken nou uiteindelijk een VPN? Of hoeveel mensen denken erover na waar ze hun e-mail regelen en dat soort zaken? En we hebben daar voorbeelden van gezien dat het ook echt fout is gegaan. En dat, maar wat is het verschil tussen Bitcoin en de andere munten? Waarin verschillen ze? Nee, ik ben, oh ja, nog. Ja, mag wel. Ja? Oh, ja. Digitale schaarste kan maar één keer bestaan. En dat is Bitcoin. En binnen de code is geprogrammeerd dat er 21 miljoen Bitcoin maximaal komen. En van die code die wordt momenteel niet afgeweken, want het staat geprogrammeerd in de code. Je zegt momenteel? Ja, er wordt niet van afgeweken, want het staat in de code geprogrammeerd. Ja, maar op het moment dat je in die code gaat zitten, dan zou je hem kunnen herprogrammeren op een langere en andere hoeveelheid. Nee. Nee? Nee. Oké. Okay. Dat is afgesloten. Dat is staat privacy redenen. Nee, je kan het valideren bij Bitcoin omdat het één in de code staat. En het is volledig open source technologie. En Bitcoin staat dus op een transparante ledger. Dus je kan ook echt zien hoeveel er in omloop zijn. Dus dat is dan een voordeel bij Bitcoin dat je het makkelijker kan auditen. Maar de reden bij mij is, ik kan wel even een voorbeeld benoemen. Vorig jaar hebben we de truckers gehad in Canada. Ja. Daar was op een gegeven moment via een donatieplatform, wilden zij geld gaan inzamelen. En dat was, wat was dat ook weer, dat platform? Ik kom er zo wel. Ja, maar ik herinner me dat, ja. Maar dat platform, dat werd op een gegeven moment werd dat gekaapt. Hè? Dat mocht niet meer van de overheid. En daar werden ze niet vrolijk van. Dus dat geld is toen van ze afgepakt. Dat is, ja. En wat natuurlijk bizar is, hè, is waar blijft wel criminele activiteiten. Ja. Maar toen op een gegeven moment, toen zijn die truckers overgegaan, toen dachten ze, maar er bestaat toch iets wat censuurresistent is. En dat is Bitcoin. Tenminste, dat dachten ze. Want wat ze toen gedaan hebben, is heeft één iemand die heeft die inzameling gedaan. Daar zijn al die Bitcoins naartoe gestuurd. Het ging om best wel wat geld, volgens mij 9 miljoen of zo. En toen heeft uiteindelijk
zijn de financiële autoriteiten zijn opgelegd, dus de gereguleerde financiële autoriteiten zijn opgelegd, dat zij die bitcoin van al die adressen, want dat ene adres had het ondertussen verspreid naar allerlei verschillende truckers, dat die adressen op een soort blacklist kwamen en niet meer geaccepteerd mochten worden door die specifieke, ja, of door die gereguleerde financiële autoriteiten. En dus zaten al die truckers met dat geld wat ze van mensen hadden gekregen, die dat gewoon allemaal goed bedoelden, waar ze eigenlijk niet meer, daar konden ze niks meer mee doen. Nee. Omdat het allemaal, en dat is een beetje het nadeel aan een transparante blockchain, is dat dus, er zijn dus bedrijven, zoals bijvoorbeeld Chainalysis, die zijn sinds 2015 een beetje opgekomen. En die hebben nu gewoon miljoenen contracten met overheden om zoveel mogelijk data van blockchains te kunnen verzamelen en dat te kunnen koppelen aan identiteiten van mensen. Ja. Dus ze hebben gewoon enorme databases met data van wie, welke hoeveelheid bitcoin of andere crypto die transparant is in zijn bezit heeft. En daardoor is het dus wel, en los van dat het decentraal is, wat geweldig is, daardoor is het wel te censureren, want je kan gewoon tegen exchanges zeggen zo, je mag dit walletadres niet meer accepteren. En dan, ja. Ja, regel 1 is natuurlijk wel in de crypto community, in de Bitcoin community, not your keys is not your crypto. Dus dat betekent, jij hebt zelf de toegang tot je eigen Bitcoin. Ja. Als je dat niet hebt, zoals het voorbeeld wat jij net omschreef. Je laat een spoor achter. Wat er gebeurde is, ze hadden het dus wel op een eigen wallet staan. Gewoon non-custodial, dus dat ging goed. Alleen, ze konden het niet meer via exchanges wegkrijgen of omruilen voor euro's of andere currency, omdat hun walletadressen op een blacklist waren gezet. Maar je begon er eigenlijk mee dat ze geen euro's meer konden ontvangen. Dus eigenlijk waren ze al gecensureerd in fiat geld. Daardoor hebben ze bitcoin als alternatief gebruikt. En daarna hebben de overheden hun best gedaan om bitcoin dat alternatief ook moeilijk te maken. Dat is wat er is gebeurd. Maar het is wel een alternatief voor de censuur die we nu meemaken in het fiat-systeem. Maar mag ik even inbreken in deze discussie? Want ik zou het graag over Monero willen hebben en over Ethereum. En zo zijn er nog twee, denk ik, die de moeite waard zijn om te bespreken. Wat zijn daar nou de voor- en tegens van? Waarom wordt er gezegd shitcoin over als het deze... Ja, daar ben ik het dus niet mee eens. Dus ik vind bitcoin een geweldige uitvinding. Maar nu even geen bitcoin. Nee, maar ik ga erop door. Ja? Ik vind bitcoin een geweldige uitvinding. En ik denk dat de technologie achter bitcoin, dus blockchain technologie... De ECB maakt er gebruik van. Ja, zeker. Ja. Nou ja, dus wat ik al zei, er zijn heel veel uitwassingen van het systeem in crypto. Ja. Dus ik denk ook dat je goed naar de financiële constructies achter projecten moet kijken om te zien, hè, follow the money zeggen ze ook al, wie er wel en niet waarbij betrokken is. Ja. En of die dat project dan nog wel of niet te vertrouwen is. Ethereum bijvoorbeeld is daar wel een voorbeeld van. In de begindagen van Ethereum hebben zij best wel wat geld van JP Morgan ontvangen. Dat weten veel mensen niet. Maar JP Morgan is natuurlijk een van de grootste banken ter wereld. Dus je ziet heel veel geld van de financiële sector in specifieke bepaalde projecten lopen. En dan kan je altijd afvragen waarom dat gebeurt. Hè? Ik ben ook geen fan van Ethereum, omdat het ook niet censuurresistent is. Het is volledig transparant. Ik zag toevallig laatst een stukje van Snowden. Die had een uitgebreid interview over crypto. Die zei ook, met de tools die ik in 2013 had bij de NSA, kon ik makkelijk bitcoin-transacties, zou je die kunnen opsporen en mensen daaraan koppelen. Maar hetzelfde geldt voor Ethereum. Omdat het ook op een volledig transparante chain zich bevindt, worden nu gewoon heel veel blokken gecensureerd op Ethereum. Waar dus ook gewoon transacties weer geen doorgang kunnen vinden. Dus MVVWatch.com. Dat er dus een aantal munten zijn die gelieerd zijn aan bestaande instituten, aan machtsconcentraties. Ja. En financiële systemen. Mm-hmm. Stel dat die er zijn. Als ik daar nou munten zou willen kopen, heb ik dan dezelfde problemen met mijn bank als wanneer ik... Ja, wel. Die hebben gewoon crypto en crypto is slecht en dat is het. Dus daar ligt het beoordeling. Ja, dat denk ik wel. Dus uiteindelijk leef je een beetje in een gecompartmentaliseerd systeem. Hè? Dus zij weten ook niet precies wat daar gaande is. Ze weten alleen dat het crypto is en dat slecht is. En denk ik hoor. Maar nou is er dus één munt. En ik weet dat jij daar een fan van bent. En jij bent daar wel minder een fan van.
ik weet, ik hang er nog een beetje tussen, maar ik vind het wel spannend. Dat is Monero. Ja. En Monero wordt, heb ik me laten vertellen, vooral gebruikt door mensen die... criminelen. Ja, voor criminelen. Mensen die wegduiken bij de overheid. Ja. En het voordeel van Monero, maar ik vind dat jij dat moet vertellen, is... Nou ja, er zijn meerdere zaken. Eigenlijk heeft Monero naar Bitcoin gekeken en gedacht, wat kan er allemaal beter? Dus een heel belangrijk onderdeel daarvan is privacy. Snowden gaf het toevallig aan in dat interview dat hij ook fan is van Monero. Dat hij vindt dat ze zaken goed aangepakt hebben. Maar een ander daarvan is schalen. Bitcoin heeft nu het Lightning-netwerk nodig gehad om te schalen. En dat werkt inderdaad. Het is snel, je hebt lage fees. Alleen is het wel een extern netwerk van de blockchain. Dus het loopt wel buiten de blockchain om en het communiceert dan wel met de blockchain. Maar waar de block size wars een beetje om gingen, is of je dat ook niet gewoon op kon lossen door de block size te vergroten. En dat doet Monero wel. Monero heeft een flexibele block size, dus die past automatisch aan op basis van de hoeveelheid mensen die gebruik maakt van het netwerk en die transacties doen. Het mining-netwerk van Monero is heel decentraal, omdat zij hebben iets ingebouwd. RandomX heet dat algoritme waarmee miners geen grootschalige miners kunnen gebruiken. Dus mensen kunnen het echt minen nog vanaf hun eigen laptop of computer, waardoor heel veel individuen gewoon wereldwijd, in plaats van dat je die enorme mining farms krijgt, ja, die je bij Bitcoin... Zit er een beperking aan het aantal Monero's? Zeker, ja, zeker. Ja? Het is bij Monero wel iets anders geregeld dan bij Bitcoin. Bij Bitcoin stopt die echt gewoon op een gegeven moment. En bij Monero loopt de deflatie loopt zo. Dus er blijft een hele lichte inflatie over op het eind. En dat is eigenlijk puur zodat er een incentive blijft voor de miners om transacties te kunnen valideren. Ja. En dat is iets wat zij ook zagen bij Bitcoin. Zij vragen zich af wat er zo meteen gebeurt. Ik weet niet of dat een betere keuze is geweest. Ik vind het in ieder geval goed dat ze erover na hebben gedacht. Maar zij vragen zich af wat er zo meteen gebeurt als de laatste Bitcoin gemined is en er dus minder incentive is voor miners om door te blijven minen. Dus jij denkt dat Monero echt een hele goede naast de Bitcoin is? Ja, nou ja, wat ik zei, vooral als vervanging van cash geld, zoals wat er bij die truckers is gebeurd. Ik zou me niet verbazen als we zo meteen nog meer gekke situaties krijgen waarbij mensen donaties nodig hebben. Je kan dus wel nog gecensureerd worden op het moment dat je geen privacy hebt. Ja. En dat natuurlijk ben het mee eens dat er tools zijn om dat tegen te gaan, dat je daarmee je privacy binnen Bitcoin kan verbeteren. Maar ik heb liever gewoon dat mensen een protocol gebruiken waarbij het direct ingebakken zit. Foolproof is. Ja. Maar er zit een ander aspect en dat is de wijze. Kijk, Weltschmerz die maakt gebruik inderdaad van bitcoins. Hè. Mensen kunnen doneren met bitcoin. Ethereum geloof ik ook. En een van de gedachten was van, we gebruiken ook Monero. Okay. En dat hebben we dus uiteindelijk niet willen doen. En misschien moeten we het alsnog wel doen. Maar juist door die privacy van Monero laat Weltschmerz een verdenking op zich dat wij met crimineel geld ons laten financieren. Dat is een heel ingewikkeld proces natuurlijk. Ja. Ook voor Monero om daar uit te komen. Zeker. Ze creëren als het ware een eigen bubbel. Ja. Nou ja, daarom ben ik wel blij dat Bitcoin als transparant protocol op de markt is gekomen. Dat je wel tegen adoptieproblemen aanloopt. Als je volledig, vooral binnen deze wereld. Ja. Dus daar ben ik het mee eens. Ik denk dat inderdaad... Maar ja, je wil wel de beste oplossing uiteindelijk. En dat is de blik van waaruit ik er naar kijk. En heel veel andere mensen die Monero geadopteerd hebben. En het is gewoon volledig legaal, hè? Tot op heden, laat ik dat erbij zeggen. Ja. Het zou niet verbazen als het ooit gegevaliseerd wordt. Het is nog steeds legaal. Voor nu is het gewoon nog legaal. En het grappige is ook, dat heb ik hier, dat kunnen we misschien wel even in beeld laten zien. Zo, maar Satoshi in zijn begintijd bij het Bitcoin Talk Forum. Wie is Satoshi? De uitvinder van Bitcoin. Oké, en waar staat dat voor? We weten niet wie dat is. Ik heb ook begrepen dat dat een verzameling is van letters. Voortkomend uit verschillende bedrijven. Nee? Zeg me niks. Oh. Nee. Oké. Okay. Ik zoek het op. <Is goed. laughs> Want hij had het in de begindagen van Bitcoin, op het Bitcoin Talk Forum, had hij het wel al over privacy technologie en hoe je dat mogelijk zou op kunnen lossen. Dus de vraag is, wist hij het nog niet op dat moment, hoe je dat moest doen?
Of heeft hij het bewust als transparant protocol gelanceerd zodat het meer adoptie, zodat er meer adoptie zou plaatsvinden? Hoe dan ook, ik ben blij dat Bitcoin wel gewoon als transparant protocol gelanceerd is, omdat je inderdaad die adoptieproblemen anders misschien gehad had. Dus nu was het makkelijker voor de wereld om het te omarmen en het te Nou ja, kijk, het heeft natuurlijk ook de hele blockchain-beweging opgejaagd, als het ware. Ja. En ik denk dat de Nederlandse of de Europese banken heel blij mee is dat het bestaat. En ze hebben de beste denkers hebben ze uit Europa getrokken om hun eigen systeem op te zetten. De CBDC is... Die redt het niet. Nee, die gaat, dat wordt de kopie van het huidige fiat-systeem, waar quantum devising, geldprinten nog steeds een rol speelt. Waarbij eigenlijk je geen controle meer hebt als burger over je eigen uitgavenpatroon. Dus ja, het wordt een bankversie fiat die we nu al kennen, alleen dan een 2.0. Programmeerbaarheid. Niet in ons voordeel. Dus dan lijkt mij dat de fopspeen ten opzichte... Het een fopspeen wordt. Ja. Maar dat is... En nu zitten we op die kruising. Dus je zegt, de ECB die zit ernaast. Hoe ontwikkelt zich dat? Is het zo dat mensen zich massaal afkeren van het systeem van de Europese bank? En het systeem van de CBDC? Of hoe gaat dat? Nou, eerst had ik ook voor mezelf voorgesteld van... Goh, hoe zou het eruit zien als de banken zouden omvallen? Nou, de vestigingen dicht. Dat hebben we natuurlijk in corona al gezien. Fysiek kunnen we er niet meer naartoe. We zien dat de gele geldmaten al onze pinautomaten zijn. Die verdwijnen ook steeds meer. Vroeger waren die per bank nog een andere pinautomaat. Dus je ziet eigenlijk dat... Ja, we hebben gewoon een nieuw geldsysteem nodig. Het CBDC... is vanuit de ECB het paradepaardje wat dat dan moet worden. Ik heb uit betrouwbare bronnen gehoord dat die gelanceerd gaat worden met min 5%. Met min 5%. Hoe bedoel je dat? Min 5%? Dus je krijgt het... vertaald op je vermogen krijg je alleen 5% minder. Juist, exact. Okay. Met min 5%. We hebben natuurlijk nu in corona hebben we gezien dat de banken negatieve rente eigenlijk gingen heffen. Dat was 0,5% negatieve rente. En dan gingen mensen hun geld eigenlijk al van de banken afhalen. Dus nu willen ze dat eigenlijk... de CBDC heb je straks niet meer cash. Dus dan kan je niet meer het van de banken afhalen. Ja. Ik zie dat het Europees Parlement heeft bedacht van nou, dat gaan we natuurlijk doen. De banken, die zijn niet zo fan van Bitcoin, omdat ze kunnen vervangen worden door Bitcoin. Maar ze zijn om diezelfde reden eigenlijk ook geen fan van de CBDC. Nee, want die vervangt ze ook eigenlijk. Ja, exact. Dus ik zie daar nog wat uitdagingen. Dan zeg je dus het bestaande systeem gaat clashen met de nieuwe ontwikkelingen. En dat zijn dan de banken die gaan clashen. Dus niet de samenleving gaat clashen, maar de banken gaan clashen met de Europese bank. Klopt. De banken zijn nu al geclashed. Dus wat ze dan doen is... Ja, maar is... met de Europese bank of niet? Of waarom zijn ze geclashed? Nou, je gaf net aan dat de banken dan gaan omvallen. Nou, dat is dus bijvoorbeeld... Nee, clashen is voor mij nog niet omvallen. Nee, ze gaan gewoon gevecht aan met de Europese bank. En dan is de vraag... Want al die banken die hebben gewoon aandeelhouders. En die aandeelhouders die zijn niet de minste. Hè? Dus je krijgt een heel raar conflict... tussen de politiek gestuurde Europese bank... He, die is echt politiek gestuurd. Ja. Overigens mag dat helemaal niet, maar ze zijn het wel. Dus je hebt de politieke Europese bank... ten opzichte van de private banken die er nog steeds zijn... ondanks het feit dat ze gesteund zijn door de overheden. Maar het blijven private banken. Dus je krijgt daar een clash, kan ik me voorstellen. Ja, of zie ik dat verkeerd? Ja, ik denk, en de banken die halen dat geld dan uiteindelijk weer bij de overheid. En de overheid die haalt dat bij ons, hè, bij de belastingbetaler. Dus ja, maar het is dat ook het gaat mij nu even het momentum. Ja, momentum, dat dat een nieuwe situatie is eigenlijk. Die nieuwe situatie, waarbij... ik het idee heb van ja, wie gaat nou winnen? Hè? Gaat die CBDC winnen of gaan de crypto's, de vrije crypto's winnen? Waarbij niet alle crypto's vrij zijn, dat heb je ook duidelijk gemaakt. Hè? Dus er zitten ook nog allerlei geitenpaadjes naar belanghebbenden binnen de... En dat zou je ook nog wel, daar zou je ook nog wel een gedachte over kunnen hebben... dat er wellicht een munt naar boven gehaald wordt... waar een aantal banken achter steken die alsnog gewoon zich gaan Ripple. XRP. Dus shitcoin van alle shitcoin. Ja. Dus een shitcoin hoeft helemaal geen shitcoin te zijn. Hè? Dus je zou als dat hele rumoer hè, in dat spel, wat zo zie ik dat dan, een rumoer, we komen daar ook niet helemaal uit. Maar je zou zelfs kunnen zeggen dat in dat rumoer de
Bitcoin eigenlijk niet zo heel veel meer is dan een soort goudstandaard binnen de crypto. En dat daar, ik hoor het verhaal dat die binnen 9 maanden een miljoen waard zou zijn. Nou, leuk. Ja, leuk. Dan zijn er veel mensen miljonair. Nee, het is multimiljonair. Valt maar mee vanaf. Ik denk dat het wel meevalt. Maar goed, we zitten weer in een opgaande lijn. Ja. Maar het zou zomaar kunnen, hoor. Het zou zomaar kunnen. Het is heel raar. Ja. Help me. Hoe functioneert dat nou? En hoe gaat die Europese bank verder? Terwijl ze eigenlijk geen rugdekking hebben. De enige rugdekking die ze hebben, dat zijn de politici in Brussel. Die bepalen. Maar de banken niet. De private banken niet. Nee. Die doen niet. Eigenlijk willen ze hem niet meedoen. Je hebt best kans dat ze zelfs onteigend worden. Daar heb ik ook weer informatie over gekregen die ik niet helemaal vertrouw. Maar toch. Weet je wel, private banken. Dat de private banken worden onteigend. Oké. Okay. Ik zou op zich ook niet weten wat hun rol nog is als je zo meteen central bank digital currencies hebt die gewoon direct geïssued worden door de centrale bank. Je moet ze niet onderschatten natuurlijk, hè? Want ze ruiken geld. En Natuurlijk. Ze weten wel waar ze geld vandaan moeten halen. Als ze nog een rol kunnen spelen, zullen ze het altijd doen natuurlijk. Maar het zou zo. Maar de vraag is dus, en daar komen we geloof ik niet uit en dan moeten we hem ook weer verder laten liggen. We zitten in een revolutie. Mm-hmm. Ja. We weten dat het bestaande systeem gewoon omvalt. Daar Weltschmidt is 10 jaar geleden opgericht vanuit het idee dat die om zou vallen. Nou, we zitten er nu in. Er zijn heel veel podcasts en mensen die hier dagelijks over praten en nadenken. Weltschmidt heeft zich wat teruggetrokken op dat thema. Maar je ziet wel dat er een revolutie aan de gang is. Iedereen heeft daar een mening over. Maar Bitcoin heeft een rol. Daar zijn een aantal munten uit voortgekomen die allemaal een ander mechanisme in zich hebben. En een ander lijkt wel ook een ander belang. Er zijn ook platforms, handelsplatforms geworden. Ook, meerdere doeleinden. Meerdere doeleinden. Niet alleen. En we hebben daar een Europese bank die voor haar eigen bestaan eigenlijk helemaal niet zo zeker is. Die hele CBDC is niet zeker. Weltschmidt heeft daar een documentaire over gemaakt. Dat is niet zeker. Dat krijgen ze wellicht niet overeind. Ik denk dat heel veel mensen daarvan binnen beginnen te stijgen zometeen. Dat echt een probleem gaat worden. Dus, en dan hou je de private banken over, die overigens gewoon zo groot zijn dat ze niet meer om mogen vallen. Mm-hmm. Hoe gaat dat er nou uitzien? Dat wij ze blijven uitkopen, hè, als bevolking. Ja, of we kiezen ervoor om als bevolking een keer voor hard money te kiezen. Moeten wij dan zeggen? Dus niet meer dat fiat systeem, maar gewoon weer terug naar. We hebben ook langer gold-backed geld gehad eigenlijk. Hè, door de jaren heen, 5000 jaar. Vroeger kon je met een papiertje je ook daadwerkelijk goud ophalen bij de bank. Dat hebben we in 1971 losgelaten. Nu 50 jaar. Ja. Eigenlijk moeten we concluderen, na 50 jaar werkt papierprinten niet meer. Dus we moeten een alternatief hebben. Het is nog een heel leuk verhaal dat wij ons geld hebben gebracht naar Amerika, Fort Knox. En de plek waar het wereldgoud lag. En dat we na heel veel moeite en vragen een klein stukje daarvan terug hebben gekregen. En de rest is gewoon afgeschreven. Het zijn maffia daarin. Maar goed. If that rocks the boat, the boat is not solid. Precies. Maar we komen hier niet uit, ben ik bang. We zitten wel in die revolutie. Ik denk, als ik een beetje een stap mag doen, ik denk dat de revolutie zich ook vormt binnen de cryptomunten. Ja. Het is niet alleen tussen crypto en de Europese bank en Amerikaanse banken zijn er ook mee bezig trouwens. Maar het is ook intern, is er een soort oorlogje aan de gang? Nou ja, dat is schoonmaak, een beetje tribalism. Dus projecten die discussiëren wel met elkaar natuurlijk. Van ik ben beter om dit en dit. En goed. Nou, ondertussen vallen ze om. Of zijn ze niet meer waard? Het is een enorme experimentele fase waar we zitten in crypto. Dus daarom zei ik ook. Maar dat zit hem dat in het systeem? Is dat experimentele, zit hem dat in het systeem of in de technologie? Nou ja, het is natuurlijk een combinatie van en geheel nieuwe technologie en van dat we zelf onze eigen economische systemen in kunnen gaan richten. Dus mensen zijn daar gewoon mee aan het experimenteren. En wat werkt wel, wat werkt niet, wat is wel logisch, wat is niet logisch. En dus dat moeten mensen die in crypto investeren zich ook wel beseffen. Investeer niet zomaar in iets en weet dat er met elk
project. Hè? Ook met Bitcoin, bij wijze van spreken. Het heeft zich supergoed bewezen qua veiligheid. Maar ja, ook daar is misschien wel risico mee gepaard. Dus ja, doe gewoon goed je onderzoek. Zorg voor een beetje spreiding, zou ik ook zeggen. Kijk naar verschillende projecten. Dat als de een omvalt, dat je niet al je geld kwijt bent, hè, bij wijze van spreken. Ja. Ook voor banken geldt dat, hè, tegenwoordig. Een ton maximaal per bank. Ja. Ook in Nederland. Ja, dat is gegarandeerd. Ja. Nou, we komen er niet uit. We zitten er middenin. We gaan dit gesprek pak een beet een paar maanden later gaan we het weer herhalen. Of althans gaan we een vervolg geven. Want het is interessant ook om het bij te houden. Ik vraag jullie ook om je goed te oriënteren. Er zijn heel veel mensen die daar heel veel over te zeggen hebben. En er zijn maar weinig mensen die het echt met elkaar eens zijn, heb ik het idee. Maar het grote verhaal is dat we midden in een revolutie zitten. Ja. En dat het bestaande systeem eindig is, nu eigenlijk. En niet alleen wat betreffende geld, hè? Want dat is nog een ander belangrijk ding. Bitcoin had van origine ook in de naam van Bitcoin Script de mogelijkheid om smart contracts te kunnen programmeren. Ja. Alleen dat is een beetje... Bitcoiners hebben op een gegeven moment te horen gekregen dat dat soort dingen niet meer plaats mochten vinden op Bitcoin en dat ze daarvoor maar lekker bij Ethereum moesten zijn of andere platformen. Maar het vermogen om smart contracts of een goed smart contract platform in te kunnen richten, kan ervoor zorgen dat je het hele internet kan decentraliseren. Dus het gaat ook niet alleen om geld, het gaat om werkelijk mogelijk elke applicatie die je maar kan bedenken. En als je dat doet op een ook nog eens een privacyvriendelijke manier, er ontstaan nu change die ik met zeer grote interesse volg, dan kan je als ondernemer zijnde heel snel concurreren met Big Tech, omdat je gewoon direct gebruik kan maken van die computerkracht van die blockchain. Hey, in welk stadium is dat proces? Ja, nou ja, goede vraag. Wat ik zeg, ik zie dus projecten die een paar jaar in ontwikkeling zijn, die denk ik geleerd hebben van wat al die andere smart contract platformen daarvoor hebben gedaan, die mogelijk interessant kunnen zijn en die dat dus mogelijk kunnen gaan, dat probleem kunnen gaan oplossen. Maar ook daarin weer, ja, privacy first. Dus als we een nieuw decentraal internet gaan bouwen, hoop ik heel erg dat het nu wel privacyvriendelijk vanaf de basis. Maar dat is toch heel interessant als we in staat zijn om het internet zo in te richten dat we big tech loslaten. Dan stel je voor dat je applicaties kan maken die niet te stoppen zijn. Die niet te stoppen zijn. Nou, dan kan je fantasie even de vrije loop laten. Jij maakt mijn dag goed, hoor. Ja. Ja, ik denk al dat we er heel erg naar op zoek bij Weltschmerz. En we hebben nog niet de heilige graal gevonden. Maar we zijn er wel naar op zoek. Mag ik jullie ontzettend hartelijk danken. Jij, natuurlijk. Graag gedaan. Denise. Vooral doneren bij Weltschmerz. Vooral doneren bij Weltschmerz en in Bitcoin. Ja. Monero ja. mag ook, hoor. Ja, maar Monero, ja, dan komt het bij jou terug. Ja, daar kunnen we niks van zien. Hey, dankjewel. Dankjewel. Dit was het. Tot de volgende keer.